Ruud. Mogen ik een pilsje en 2 van die kleine beerworstjes alsjeblieft? Tuurlijk, ja. Dan zie je. Geweldig. Pilsje, beerworstjes. Ja, 2. Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Het ziet er prima uit. Alles is rustig. De dokter komt zo bij je. Ja, dank je. Oh ja. Mooi. Goedemorgen. Mooi, dokter. Dokter, sorry, maar ik lik je al een tijdje. Wanneer werd je onderzocht? Ik heb geen idee, of je ze niet de gang gaat verven. Hey Ruud. Oh, Hoi. Mogen ik een pilsje en 2 van die kleine beerworstjes natuurlijk, joh. Alsjeblieft. Pilsje. 2 beerworstjes, jongen. Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Zo. Goedemiddag meneer. Mag ik u helpen? Morgen een berenpal. Berenklauw. Berenklauw? Berenklauw, oké. En een Mexicaantje, alsjeblieft. Mexicano meneer. Mexicano. Ja. Een nasi puk. Nasi schijf. Nasi schijf. En doe ik daar nog maar een frietruzie bier. Patatje oorlog meneer. Een patatje oorlog. U weet er niet te veel van snacks hè? Een klein beetje dom denk ik hè? Oh, ik ben niet stom, maar ik heb andere kwaliteit. Ik weet van andere dingen. Ja. Weet je wat, anders doe ik nog maar een domme Turk erbij. Wat is je domme Turk? Een domme Turk? Dat is een gehaktbal. Dat is met een blootijn uit de sauspaks. Ah. Dat is een domme Turk. Meneer Jansen, uw vrouw ligt volledig in coma. En ja, we hebben op dit moment geen andere manieren om haar verder te helpen. Kan ze er echt niks aan doen? Nou, het enige, veel niet, maar het enige wat zou kunnen helpen is hier een akoestische atmosfeer weet te creëren die vergelijkbaar is met toes en dat die herkenning dan misschien verder helpt. Hé Nel, ga ik eens bier holen? Zorg wel dat die kaart is hè? Hallo. Hey Ruud. Hoi. Mogen ik een pilsje en 2 van die kleine beerworstjes? Oh ja, natuurlijk. Pilsje. Ja, dankjewel. Beerworstjes zijn op. Kleine geurtjes? Ja, die heb ik. Yes. Dankjewel. Dank je. Ja. Wat moet ze met je gurkjes? Er zijn geen beerworstjes meer. Ja, ik lees vanmorgen in een gezet dat 12% van de vrouwen in behandeling is bij een psychiater of aan de medicatie. Maar dat betekent wel dat 88% nog onbehandeld rondloopt. Ja, man. Kom ik een pilsje. Ja. Oh, ik kijk stoeplie vandaag. Ja, dat ben ik ook. En hè? Ik ben dat maakt. Oh, Echt waar. nou jong dan. Echt waar.
Dan zou ik zeggen, laat ik deze goed smaken. En, Ja, maar zit ik even jong, dan ging het. Nee jongens, dat zittigheid de komende 2 dagen niet lukken. Goedemiddag dames en heren, het is weer gevallen hoor. De hoofdprijs van de Nationale Incasso Loterie. We gaan eens kijken of hij mijn stoel is. Goedendag meneer, je is hier vandaan. Goeiedag. Hij is gevallen. De hoofdprijs van de Nationale Incasso Loterie. En hier zit de gelukkige. Gefeliciteerd ermet. Nou, hartstikke fijn. Ik wist niet eens dat we met hier. Nou ja, dat is er maar zien. Ja. Je zal denken, wat ben ik kwijt? Ja, wat... Kijk eens daar, een spikspunt in uw auto. Ja, oh. Mogen we zo inleveren? Allemaal van ons. Wat gebeurt hier? Nou ja. Allemaal van ons meneer. Allemaal. We nemen allemaal met. Nou, veel plezier ermet hè. Misschien zit je volgende week wel zelf in de buurt mensen, dus hij in de gaten, de Nationale Incasso Loterie. Hoi hoi. Godverdomme. Rubberen tegeltjes heb ik geëist van de directie van dit museum. Om alle aaie kostbare artefacten die wat voor hier hebben te beschermen tegen kapotvallen. Ik zal even demonstreren wat we daarmee bedoelen. Hier is zo'n artefact wat we bedoelen. Als dat nu valt, dan gebeurt er... Ja, daar moet ook nog zo'n met komen. Opper. Dan mogen ze even terug. Doe me alsjeblieft hetzelfde als we tijd meneer hebben. Ik ken niet springen. Hetzelfde wat daar Ja, precies hetzelfde. Oh, Lekker. dat is prima. Oh! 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 Let op, dat komt erin. Hè. Ja, doe het eens af, Let op, hè. hè. Doe het eens af, hè. 3, 2, 1, ja! Vielen is weer erin, hè. Nou man, moet ik een pilsje gaan? Jawel. Fijn. Ja, merci. Kijk eens. Dankjewel. Dat is ook neutjes. Oh, lekker. Moest er zelf niet meer. Nee, ik vond alleen de chocola. Wat er omheen zoot. Zo lekker. Wilson happy ending. Ja. 150 euro. Happy ending!
Best je blij nou? Camera loopt. Je moet wel een testje omhoog gooien. Hè? weet ik, dat was fout hè. Dat was fout hè. Ik denk dat flikkert maar echt. Ja, maar toch nog een keer, sorry. Was het goed met de test of niet? Hey. Wat? Hij heeft een prijs te spiezen. Ja, godverdomme! Ja, de testje moet niet. De testje. Doe geen testje erachter, dat moet nog vloeien. Ja, maar weer. Nou, godverdomme. Dan zie ik het af. Doe op nu, dat kijk. Dat klopt niet. Dat klopt niet. De vulling is echt niet belangrijk. En die klok ook. Tik, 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 tik. Oh, geweldig. Oh, oh, oh. Maar ik doe niks. Ik doe niks. Visie, zwem op me, zie je het komen? Kom maar, best wel goed. Kapje, ja. Vangen, vangen. Ik heb een kapje goed. Goedemiddag mensen. Hij is weer gevallen hoor. De hoofdprijs van de incasseloterij. We gaan eens kijken of iemand thuis is. Oh, Limburgs, ja. Shit. Goeiedag meneer. Hij is weer gevallen hoor. De hoofdprijs, de grote kanjer van de Nationale Incasseloterij. En u bent de gelukkige. Gefeliciteerd ermee. Ik wist niet eens dat we meededen. U zult wel denken, wat ben ik allemaal kwijt? Ja. Dat kan u vertellen. Kijk aan, uw spiksplit een nieuwe auto. Oh. Ah, fuck. Helemaal in het plat. Ja. Die rol vang. Nee, ik hoef dat weer. Dat is wel even zuiver maken, anders wil ik hem niet meer in de kofferbak. Snel weg. Een foto van dat hij zo stoot. Nou wel. Maar ik zal dat heel even voordoen wie dat dan gaat. Dus dat gaat dan bijvoorbeeld zo. Ja, maar de had zal moeten gooien. Ik zal even voordoen wat we dan met bedoelen. Dus dan gaat dat zo. Wat daar ook nog een beetje. Flikker dat niet door in de hoed, hè? Hij is een beetje te stuit de bal. Nou, dan moeten we ook de glazen proberen. Dat was maar net. Ik zal heel even voordoen wat we dan met bedoelen. Dan pak ze zo'n artefact en dan gebeurt er dit. Is nou kapot? Twee niet toppers. Twee niet toppers en geen gooi hem nog overher. Dat moet nog zo'n dubbel tegeltje. Je moet ook eens zo'n bedje.
Nou, rubberen tegels. Die heb ik geëist van de directie van dit museum. Voor als we met hele waardevolle artefacten door dit museum lopen, dat die niet kapot kunnen vallen. Ik zal heel even voordoen wat we daarmee bedoelen. Dan pak je zo'n artefact en dan gebeurt er dit. Ik zal even voordoen wat we daarmee bedoelen. Kijk, ik heb hier zo'n artefact. Als dat nu zou vallen, dan is dat helemaal beschermd. Ik zal even laten zien wat we daarmee bedoelen. Als ik nu met deze artefact hier rond zou lopen en ik zou hem laten vallen, dan gebeurt er... Niks met. Totaal en toe niks met. Wat is hier precies op vermogen? Ja. Is dat zat? Ja, dit is weer zat. Ik ben hier ook wel eens geweest, maar dat meisje doet veel meer. Ja, ja, maar let op. Oh, wat gebeurt hier? Oh, what the fuck. Het zit boven René. Het zit op de olie, dit gaat het. Oh ja. Nee, dat weet je niet aan, hè? Oh, ik weet je niet. Niet die we dat altijd doen, hè. Oké, daar gaan we. Daar gaan we weer, hè. Happy ending! Oh, kapot, joh. Happy ending! Ja, joh. Zo we doen inderdaad. Dus dan kom je vandaag nog, wie zit dat? Happy ending! Hey, we zitten weer begonnen. Godverdomme! Betekent dat gele burger komt. Jongens, we gaan poetsen. Zit er Op gewoon 1 uur moeten ze komen. Non de June, dat 3 keer. Daar gaan we weer, hè. Ja.